Ja, wat een ontknoping. Hij pakt alleen van jullie net verkeerd uit, hè? Ja, ja. Het is zo. Het is altijd een beetje... Ja, ik zal maar geen scheldwoorden gebruiken, maar het is altijd vervelend als je op zo'n manier de finale moet verliezen. Want wat een zinderende wedstrijd was het. Ja, ja, dat mag je zeggen. Ja, ik heb het om me heen gehoord, ja. Tenminste, aan het publiek kon ik het wel horen. Nee, het was een mooie pot. 2-0 achter, ja, we wisten dat we nog kansen hadden. Want we wisten dat we sterk zijn, dat we veel conditie hebben, dat we ze goed onder druk konden houden. Ja, dan valt die 2-2. En toen dachten wij eigenlijk wel dat we hem in het vervolg konden beslissen. Zeker in de verlenging. Maar ja, gebeurt niet. En dan heb je penalties, ja. Ja, want na die 2-2 spat het zelfvertrouwen bij jullie ervan af, hè? Ja. Ja, weet je, ook die jonge garde, die voetbalde gewoon hartstikke goed vandaag. En inderdaad, na die 2-2 zag ik die ineens acties maken die ze normaal alleen op de training doen. Dus dat is klasse. In de finale is dat echt klasse. Ja, en nu, ja, balen. Wel twee topkeepers hebben we gezien in deze wedstrijd, denk ik. Nou ja, dat is goed om te horen. Het is jammer dat hij er eentje mist tot in de penalty-serie. Ja, en nu nog denk ik heel hard werken om in die play-offs te komen, hè, voor FC Molenen. Ja, ja, we hebben het niet meer zelf in de hand. We moeten nog eigenlijk gewoon de laatste wedstrijden winnen. En dan hopen dat het genoeg is. Is dat een kwestie na zo'n wedstrijd, na zo'n finale, de knop weer snel omzetten en dan weer door? Ja, dat kan deze ploeg wel. Gelukkig wel. En het moet. Dankjewel. Hey, top. Dankjewel, man.